Nou, tutsie ze de paspop nog, maar van de jong tutsie ze misschien wel Tour de France winnaar Chris Froome. En waar denkt dat Froome een zwierendag hebben zal? Ik ronde missen Cheyenne en Kelly. Hebben het er maar druk mee. Nou ja, de 8 uur ziet ik hier al, dan bij de kappen. En dan aan gaan we naar Helfrich voor de make-up. En dan naar Van der Lijn om het jurkje te zieken. En dan dus foto's meidje en dan begint de eerste categorie. En nou ja, aan het eind dus de felicitaties, de bloemen en de tuten. En nou ja, dan het volgende stadskast we er weer bij. En zo is onze planning eigenlijk wat. De vrouw die had de misverkiezing Beauty Queen en Beauty Princess Netherlands woen. En maar daarom ik ronde miswezen bij de profronde van Srusterveen. En dat is totaal nieuw voor ze. Nou, ik vind het wel heel spannend. Ik had sowieso nog nooit jaren dingen. En ik weet ook net zo goed wat ik Joet al jaren doen. Dus dat is echt een beetje onbekend. En ja, ik ben volle meesten, dus ja. En volle bekend, want ik kom hier natuurlijk uit de buurt. Dus dat is wel een beetje spannend. Maar ja, stil zien. Nou, ik vind dit leuker. Want bij de misverkiezing toen... Nou ja, we gingen dan maar de hinders naar de keuring. Maar zo viel ik niet een beetje, weet je wel. Je doet eens keurt eigenlijk, zo viel het. En dat had ik nou net. Ik bedoel, we kennen ook gewoon onszelf hebben. We hoeven niks te helien. Ja, die is er gewoon bij de profronde. Cheyenne en Kelly zijn familie van elkaar. Dat ze de jaren ronde mis 2016 binnen is extra leuk. Waarom is Kelly geschikt voor deze put? Kelly is heel spontaan. Die kan wat met iedereen praten, meidje. Dus die past er perfect tussen. Nee, ja, hetzelfde eigenlijk. Ze had een hele mooie houding. Ze zit echt altijd kaasrecht, zeg maar. En het is gewoon een mooie verschijning. En ja, de uitstraling, denk ik.